Welkom Weegschaal. Oké, Weegschaal, het is de month of May. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Month of May, it is heavy. The two last week is going to be good. Two first week, you need to look out. You're dealing with a Aquarian, a Ramli or Bootschot person. So we have the energy of de magie in de eerste week is een luchtweek. Tweede week de energy van de Empress, de keizerin, de creativity, de financial stability, de moeder, de vrouw. En de derde week we hebben moeilijkheid, endurance. Je probeert een situatie door te werken. En in de laatste week, a cycle is here. Nou, als we bekijken in de eerste week met die energie van de magie is zoiets als je overkomt een jonge Ramli of Bootschot person van een andere land, een buitenlanders. And there is a sort of a defeat, okay? Deze persoon is defeat. Deze persoon probeert met zijn kind some sort of problemen te creëren. En ik zie dat jullie Weegschaal mensen zitten daarover te praten. Omdat wijsheid, daar is wisdom, wijsheid en de magie. En ik zie dat deze Ramli of Bootschot person met haar kind is nou aan het bidden. Omdat deze person recognized dat ze is te ver gegaan met some sort of a situatie wat ze heeft gecreëerd voor anderen. Deze person probeert te gossip over een issue en een situatie en gossip over jullie Weegschaal mensen. Er is heel veel gossip en het heeft mee te maken, heel veel gossip, kletsen. Deze buitenlandse person en zijn kind, oké. Het is een situatie waar deze buitenlandse person komt in some sort of a problemen. Dus jullie Weegschaal mensen is zoiets als, weet je wat, ik blijf op de buurt van deze persoon, omdat deze persoon creëert alleen chaos in mijn wereld. En misschien is een vriend, misschien is het je zus, maar het is iemand, het komt op als iemand van een ander land, een buitenlandse persoon en een kind, oké? En misschien is een adopteerd kind, maar whoever deze persoon is en whatever deze persoon heeft gedaan, er is heel veel gossip over deze persoon. En ik zie dat jullie Weegschaal mensen kiezen wijsheid om weg te gaan van deze persoon, oké? Dan in de tweede week, we zien een situatie met de energie van de keizerin. En sommige van jullie Weegschaal mensen hebben mee te maken dat deze buitenlandse persoon en zijn moeder, je wordt overkomen wat de moeder heeft gedaan en deze buitenlandse person. Omdat je krijgt some sort of geluk, oké? Je krijgt geluk vanwege doordat je krijgt some sort of unconventional geluk en a long-term stability. Je staat steviger op je schoenen over een scorpionnetje. Want een scorpionnetje vrouw probeert some sort of issue en problemen te creëren. En deze scorpionnetje vrouw is de moeder van deze Ramli of Bootschot person. En nou, deze scorpionnetje probeert deze vrouw haar kind even in een ander land te gaan onder iemands anders naam. En ik zie dat een vrouw staat daarin en influence de issue en de situatie. Dus jullie Weegschaal mensen staan daarin en zeggen, nee, dit komt tot een einde. Dit moet op de juiste proces lopen. En jullie Weegschaal mensen zeggen, nee, dit kan niet. Je probeert gewoon door de rekels, door de bogens te gaan. Nee, je moet door de juiste manier. Oké, dus is zoiets als een scorpion vrouw wil haar macht gebruiken om haar kind some sort of a nieuwe start te geven. En jullie Weegschaal mensen gaat opkomen en zeggen, nee. Dit is een tweeling. En deze tweeling persoon, ik zie een einde
komt voor een tweelingperson. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat een tweelingperson was betaald heel veel geld om een ramli of boodschappenperson in Nederlands te brengen. En mensen nou recognizen dat de tweelingvrouw had heel veel geld gekregen. Dus nou, mensen is nou van op de hoogte hoe een tweelingvrouw verdient haar geld. En dat is door falsification van data en informatie om buitenlanders mensen in Nederlands te brengen. En deze tweelingvrouw is zoals deze tweelingvrouw werkt in some sort of financial maatschappij of zo, of overheidinstelling. En mensen nou recognize dat deze tweelingvrouw is degene dat probeert data en informatie te krijgen van onder mensen. On deze ramli of boodschappenperson en haar kind in een ander land te gaan wonen onder volste benodigdheid. En mensen nou pak deze tweelingvrouw, omdat mensen recognize dat deze tweelingvrouw heeft heel veel geld via een bank en financial institution gekregen van een vrouw in het buitenland, een viskwave of scorpion vrouw in het buitenland, om even papier en documentatie voor haar kind in Nederlands om te brengen. Dus er is heel veel gossip nou, vanwege doordat deze tweelingvrouw is defeat. Oké, deze tweelingvrouw, om uit te some soort van problemen, deze tweelingvrouw besloten dat niet om te doen. Dus deze vrouw moest best wel de geld even gaan teruggeven. Maar ik denk dat deze tweelingvrouw denkt, ja, ik heb de geld al. Maar hier krijgt ze, zoals een eind. Een eind voor haar service. Een eind voor haar career. Omdat zij is degene dat hebben some sort of documentatie gefalsificeerd om een rammelige boodschappenperson vanuit de buitenlanden in Nederlands te brengen. Onder valse benodigdheid. Door de verbruiken van iemand anders info. En here it is. So, dus ik zie dat deze tweelingvrouw, heel veel gossip nou over deze tweelingvrouw, omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze tweelingvrouw heeft gedaan. En jullie Weegschaal mensen hebben nou geluk om uit some soort van problemen uit te komen, vanwege door mensen hebben een tweelingvrouw gepakt. Dus jullie Weegschaal hebben geluk gekregen vanwege dat ze pakken tweelingvrouw. En deze tweelingvrouw is ook iemand van een ander land dat verdient geld om data en informatie te falsifiëren voor andere buitenlanders in Nederland te komen. En daar komt het op. Heel veel van jullie Weegschaal vrouw zit door some soort of een moeilijke emotional situatie mee te gaan. Vanwege dat je krijgt geluk waar some soort of een brik komt binnen dat de tweelingvrouw is degene dat best wel geld kan nemen. Dus daar ben je blij dat jij bent hier niet gepakt voor. Omdat het is zo, het is heel veel geld wat een waterman Weegschaal of tweeling, een scorpionetje vrouw, heeft gestuurd. Had hij niet gekregen vanwege doordat de tweelingvrouw is degene dat had het gekregen. Dus daar ben je blij om dat deze problemen of issue wordt nou opgelost. Vanwege dat je bent niet de aangenomen van deze geld. Vanwege het is goed. Het is zo het says. De misluk is geluk voor jou. Het is zoals de misluk dingen is nou geluk voor jou. Vanwege doordat een bank of financial institution gaat even een stop plaatsen op heel veel geld dat een scorpionetje vrouw heeft gestuurd. En de scorpionetje vrouw heeft geld gestuurd voor haar kind
Dat was in Nederlands, oké. En nou, mensen is nou van op de hoogte hoe de kind is in Nederlands gekomen, omdat het is legal. Illegally, de kind is in Nederlands gestuurd onder valse benodigdheid en onder mensen documentatie. En nou mensen is nou van op de hoogte over een buitenlandse scorpionetje vrouw, dat probeert haar kind in een ander land te verplaatsen onder iemand anders informatie. En de persoon informatie is iemand dat heeft gewerkt voor haar. Dus deze vrouw is, deze scorpionetje vrouw is iemand die, iemand heeft gewerkt voor haar. En ze recognize de land waar de vrouw komt vandaan. En dan probeert ze met de vrouw informatie toen de vrouw was aan het werken met haar. En gebruikt de vrouw informatie om haar kind in een ander land om te gaan. En this is echt een international criminal organisatie waar mensen met geld betaalt om zijn kind een nieuwe start in een ander land te krijgen. Omdat ze hebben fout gelopen in één land. Dan geeft ze een nieuwe naam en stuurt ze naar een ander land. En nou, mensen hebben nou gepakt deze tweeling. En de Ramlian boodschap meid met haar kind. Dat mensen nou recognize dat ze hoort daar niet bij. Dat is niet wie ze zijn, oké? Ze hebben gewoon fraud gepleegd bij falsification en data en documentatie van anderen te kopen. Omdat dit is heel veel geld. En nou, de energie van de magie later verschijnt. En is zoiets als sommige van jullie weegschaal mensen zitten aan na te denken. Hey, deze tweelingvrouw, hoe komt ze aan zoveel geld? En ik zie dat de bank en financial institution eind de spelen van wat gebeurt. Omdat de bank financial institution recognize dat deze Romley of boodschap person is on the false, is zoiets als hun documentatie, visa of data is verlopen. En die kan niks doen. En de moeder hier, want dit is haar moeder, probeer haar te worden bij geld om te steunen. Dus mensen beginnen om te recognize wat hier speelt. Dus gelukkig weegschaal mensen, jullie weegschaal mensen was geofferd bij deze Scorpion vrouw om geld naar jou te sturen, om de geld te geven aan zijn kind, de Ramley of boodschappen. Maar toen kom je achter en recognize, hey, ik ga mijn vinger hier niet aan branden. Dit kan mij in de problemen komen. En zo hebben jullie weegschaal mensen gedacht, nou is goed, maar ja, als ik ga het iedere keer geld even gaan sturen, die willen weten, wat is de geld kom voor? En ja, mijn naam zit daarop. Dus ik zie dat jullie weegschaal person, misschien hebben jullie het 1 of 2 keer gedaan. En dan recognize je, hey, dit ga ik niet doen. Omdat mijn vinger gaat hier aan branden. Vanwege doordat, ja, dit is een situatie dat ik kan echt gepakt worden voor. En jullie weeskaalvrouw beslissen, hey, nou krijg ik deze bericht. En de bericht was zo, het says, ja, we willen weten waarom, waarom krijg je zoveel geld en waarom stuur je zoveel geld. En toen jullie weeskaal mensen denken, hey, hier hou ik op. Hier hou ik op. Ik ga niet verder hierin. Ik hou het hier op. En vanaf dat ik zie de bank financial institution. Want deze Scorpion vrouw is zo het says, deze Scorpion vrouw altijd stuur geld. En deze Ramley of boodschappen person aan haar kind profiteer van heel veel geld.
wat deze Scorpionvrouw heeft gestuurd. En is zo some sort of osh geld. Dat deze vrouw, deze Scorpionvrouw is, weet je, ze denkt dat ze kan alles, ze kan alles wat doen. En ze kan laten mensen dingen voor haar doen, weet je. Het is een vrouw dat denkt, ja, maar nou ik zie dat jullie weegschaal mensen zeggen, nee, dat ga ik niet doen. En ik zie dat die Scorpionvrouw zit nou goed na te denken hierover. En sommige van jullie is een Scorpion, sommige van jullie is een crave person. Je zit hier goed na te denken over deze vrouw, omdat je recognize dat deze vrouw wil jullie weegschaal mensen verbruiken om some geld vanuit het buitenland van een andere persoon opgenomen en wil niet eigen naam verbruiken en recognize waarom hebben ze jou bevrienden. En toen kom je achter dat deze mensen zijn in iets dat is niet door de bocht. En je gaat afstand hiervan nemen. Oké? Dus wijsheid is de naam. Wijsheid, prayer and gossip is de naam van de spelletje. En dit is een maand waar daar heb je mee te maken. Wijsheid, prayer and gossip. WPG. WPG. En het is over, je krijgt je wijsheid in deze maand. Deze maand is zoiets als, alles is nou duidelijk. Alles nou komt, de stukje van de puzzles komt door elkaar. De energie van de magie laten zien. Buitenlanden, Ramli of boodschappen vrouw. En haar kind, wat is een Ramli of boodschappen wat ze heeft gedaan. Ik zie heel veel gossip over een kind en een tweeling vrouw. En heel veel van jullie weegschaal overkomt wat een tweelingvrouw heeft tegen jou gedaan. Omdat mensen nou recognize de foul play. Omdat iedereen in de buurt begint daarover te praten over deze Ramli of boodschappenperson en deze tweelingvrouw en haar kind. Iedereen in de buurt is van op de hoogte. En jullie weegschaal is zoiets als je ouders probeer je te beschermen door de situatie. Omdat je moeder recognize dat deze Ramli of boodschappenvrouw en zijn kind en tweelingvrouw en haar kind, die twee was niet goed bezig, weet je. Die was allemaal bevrienden en nou alles kwam even boven water. Het cycle is over en de geld gaat niet door. Sommige van jullie zal een heleboel geld krijgen. Het gaat niet door. The bank financial institution have recognized hoe dat loopt en how a situation is gelopen. En ik zie dat sommige van jullie is nou, dat kan niet. En ik zie nou een bank financial institution klamp op sommige van jullie weegschaal en misschien je moeder. Omdat de bank financial institution willen weten hoe kom u en je moeder krijgt zoveel geld vanuit het buitenland. En het is een onderzoek dat is nou aan het gang. En eind van de maand krijgen jullie weegschaal vrouw een break dat jullie krijgen de geld niet. Omdat de bank heeft het vastgehouden, omdat de bank wil zekerheid hierover hebben. Oké, dus ik zie nou een fish crave of scorpion. This come up as a scorpion and a crave person. Nou is in gedachte, omdat deze crave person kunnen jullie weegschaal mensen verbruiken om heel veel geld in het buitenland is en je wordt gepakt. En nou, je moet opgeven. Wie heb je deze geld gestuurd? Omdat ze hebben je verbruikt. En het is zo, het says jullie weegschaal mensen moeten je ogen openen. Oké, heel veel van jullie gaan gewoon informatie versluizen om geld bij te krijgen. Dus het is een situatie waar Judas betrayed Jesus.
Dus ja, het is raar, dames en heren, maar het is wat het is. En ik zie sommigen van jullie moeten bidden, omdat er is zoveel gossip. Er is zoveel gossip. En ik zie dat bidden is de enige ding dat leidt jullie door deze maand. Ik ga even zeggen namaste, de volgende keer.